Ze binden betiet bij de eerste veenhoop gongers, drok met de tentenopbouw op de togswol sompige groen. En dan wolder wel eens even wat stiekem bleven. Het binnen de beelden die we van altijd kennen. Er is bier, tenten en vanzelfs muziek. Maar met de muziek komt het dit hier oors. Er wordt stranger op tas jongen. De installaties komen op één skippelijk aggregaat. Na alvoeren jongens is het dien met de loerde muziek. En hoe dat net loerder als 84 decibel. Nou ja, ik bedoel, van de Hindoe hast ook de mijn situatie dat mensen niet maar worden komen om een feestje te vieren. En dat gaat je hartstikke goed. Maar we hebben absoluut een verantwoordelijkheid naar de ombenden en de mensen op een camping. Om het toch een beetje inderdaad na een bepaald tijdstip wat rustig te houden. En die decibels die worden nolvast checkt. De decibellen opmeten om te voorkomen dat ze alles van alle jaar hebben. Om te voorkomen dat ze een ander op beginnen te bieden. En zij weten nou op welke volume ze hun knop zetten. Dat raad nou maar hun op welk volume die knop, maar er komt een streepje bij en dan weten ze dat. Nou, dat valt mij toch? Wat zeg je bij je toch? Dan kan je er net doorheen komen. Kan je meer maar redden? Zeker weten. Je begrijpt net eerst loerden? Nee, maar je had ik lood genoeg daar op het beton. Maar dat ik nog een beetje praten kan, hè? Als er niet op gaat, dan wij dik de prijs. Nee, kom gewoon de lidmoes hadden. Bouke de Bruin is politieman en rint ik al jaren om bij het Veenhoopfestival om de boel een beetje te controleren. Nou, de meesten weten dat ik al wil, maar ja, daar praat je dan eens even over. En wat de consequenties eventueel binnen als ze wat gingen. Ja. En wat zijn de consequenties? Ja, dan is het einde oefening van hun, hè? Ja, einde oefening. Ja. Maar heeft het idee dat ze hun er wat aan houden? Ja, ik zit er helemaal net doorheen. Nee, beslist net. En de festivalgongers sjoggen geen probleem. We moesten een microfoon tussen zetten, maar dat is alleen maar beter, ja? Waarom? Oh, daar komt wel zo graag praten. En dat je hem nou jongens om half uur op die oeraggregaat matten? Dat de tent in. Volgens mij kunnen we nou helemaal niet normaal met elkaar praten. Nee, maar na de veen op hebben we geen stem meer. Dus,